Lansingerland in zicht. Noodopvang Bergsenhoek, klaar voor gebruik. Paardenstal zet zich in voor Letland. Ambachtelijk werk bij Lansingerlandknoot Mark Stadman. Maar nu eerst lekker zwaaien. Wie in de buurt van de Rode Rijseweg in Berkel en Rode Rijs woont, die kent ze wel. Het stel dat hier dagelijks de buurtbewoners zit toe te zwaaien. Ik woon hier nu zelf ruim een jaar en kom ze dus regelmatig tegen. En vandaag haal ik ze op en zwaai ik met ze mee. Wanneer het weer toelaat, gaan we gewoon een wandeling maken naar de brug. En dan rusten we daar even en dan gaan we weer terug. Hoe is deze traditie ontstaan? Ja, uit zijn eigen wil maar. Eigenlijk uit zijn eigen, dat we zeiden, kom, we gaan een blokje lopen. Waarom gaan jullie precies hier zitten? Omdat je een heleboel kan zien, zo de weg overzien en hier rusten we dan altijd eventjes uit voordat we dat stukje gelopen hebben. En dan moet je altijd even zitten en dit is dan de plek en waar je ook het meeste ziet, zeg maar. Wanneer kunnen mensen jullie hier vinden? Ja, bijna elke dag wanneer het niet regent gaan we echt elke dag lopen. Ja, dat mensen toch ons een heleboel komen brengen, zoals fruit en met kerst, oud en nieuw, hallo, oliebollen en flapjes en van de week ook fruit. Je ziet het, hoe zwaaien. Echt waar. Af en toe krijg ik gewoon de tranen in mijn ogen ervan, dat mensen zoveel anders geven en doen en aardig zijn en lief zijn. Maar ik ben een beetje sentimenteel. Geworden. Dat ik dus een oude vriend ben. Als ik toch wat krijg, dan kijk tranen in mijn ogen. Hey, je wordt er wel vrolijk van. Tuurlijk. Als ik het niet zou doen, zou ik het missen. Echt waar. Ik voel me soms net de koningin. Zo naar iedereen zwaaien en zo. Als ik hier zo zit. En iedereen komt langs en zwaait. Dus. Wat zou je willen zeggen tegen alle mensen die naar jullie zwaaien? Ja, dat we het gewoon hartstikke lief en fijn vinden. Ja, dat ze zo zwaaien ons. Zo aardig zijn allemaal. Hallo. Ja. Nou, welkom. Welkom op Tobias Afslaan nummer 9. Hier gaan wij de komende maanden de asielzoekers opvangen. De mensen die dus vluchtelingen zijn. Er komen 50 mensen hier wonen. En 50 mensen, dat betekent vrouwen, kinderen vooral. Mogelijk dat er een enkel echtpaar is. Ja, we hebben hier een slaapkamer nummer 24. Zoals je ziet is het heel neutraal ingericht. Niks super luxe, maar wel alles is goed, schoon en veilig. En dat is wat we ze bieden hier. Zo hebben we dus 25 van die kamers met 2 bedden. En in het midden hebben we daar dan de natte groep van gemaakt. Zodat ze van beide kanten er naartoe kunnen komen. Zoals het woordje al zegt, toiletten. En dan voor de dames. Zeker in het begin zullen hier ook nog wel andere talen op komen te staan. Dat ze precies weten wie hier mag komen, wie niet mag komen. En ook dit is basis. En aan de andere kant hebben ze dan de douches. En dan zie je 4 douches op rij. En daarvoor de wasbakken. Eigenlijk weer hetzelfde. Op een camping zou je het ook kunnen tegenkomen. Maar laat ik even de eetzaal zien. Zoals je gelijk ziet, het is nog een hele steriele, kale ruimte. Als je zou zeggen, het is een bouwvakker terrein, dan zou je het ook geloven. Want het is gewoon. Maar dat gaat allemaal nog komen. We hebben basis, dat is het belangrijkste. Zoals je ziet, de catering. We hebben een keukenhoek. Dus we kunnen ze eten geven, ze kunnen eten vanuit de tafel.
Dus echt de basis is er. Hier staan we dan voor de laatste ruimte die we op deze locatie hebben. Dat is de wasruimte en gelijk het buitenterrein. Ja, daar kunnen we in ieder geval, als de kleine kinderen komen, even veilig buiten spelen. Of ja, met mooi weer gewoon even lekker buiten zitten. Dat kan ook. De mensen zijn zelf verantwoordelijk voor hun eigen was. Al het beddengoed en dergelijke, dat doen we, wordt wel facilitair gewassen. Mensen halen bijvoorbeeld zelf het beddengoed eraf. Ze bieden het aan, nou, zoals je bij een hotel ook doet, maar zeggen voor de deur, zodat het kan opgepakt worden. Dat wordt professioneel gewassen. En dan krijgen ze ook gelijk weer een nieuw pakket, zodat ze hun eigen bed weer opmaken. Dus het is nou, een beetje samenwerken. Het COA heeft ons gevraagd voor 4 maanden 50 mensen op te vangen. Dus voor die tijd hebben we het hier ook neergezet. En per 1 augustus is de ruimte of de locatie ook weer nodig voor de scholen. Dus dat is echt wel de deadline die hier aan zit. Maar het staat wel klaar nu. En wat gebeurt er dan na 1 augustus met de inwonenden? Het COA heeft ons net uitgelegd dat zij dan gaan zorgen dat ze weer ergens anders onderdak krijgen. Natuurlijk heel erg belangrijk, maar ja, dat blijft wel een verdrietige kant van deze opvang. Dat je voor 4 maanden mensen een stukje veiligheid en rust biedt, maar ze dan toch echt weer verder moeten en nog niet uitgereisd zijn in Nederland. Ik ben Mark Stadman. Ik ben 40 jaar geleden ongeveer in het, met het vak kennis gemaakt. Dat wil zeggen, op de LTS als keuzevak kon ik dat gaan doen. En ik vond dat ontzettend leuk. Dus zodoende ben ik daarin doorgegaan. Dan ben je 16 jaar, dan ben je nog leerplichtig. En dan ga je dus bij een baas werken, wat 1 dag je praktijk scholing is. En 1 dag je theorie scholing moet je weer naar school toe. En daar ben ik in doorgegaan en toen later ook de avondschool om al je papieren te halen. Ik heb eigenlijk altijd wel in de herstoffering gezeten. Altijd bestaande meubels die weer opnieuw gestoffeerd werden, gerenoveerd. Dat was vroeger natuurlijk nog meer renoveren, omdat je meer met antiek te maken had. En dan gewoon weer opnieuw stofferen. Nou, dat is een van mijn leuke werkstukken. Met leerbekleed, een mooie stiksel erin gemaakt. En een kussen van een vloer de Utrecht, een echt mooie volle. Dus ja, dat is wel mooi met siernagels afgewerkt. Dat is wel een leuke klus geweest ook. Dat is wel lang geleden hoor. Dat is denk ik 30 jaar geleden geweest. Begin jaren 90 denk ik. Mensen willen vaak de meubels stofferen omdat ze er aan gehecht zijn. Vaak zijn het kwaliteitsmeubels, wat vroeger natuurlijk veel meer gemaakt werd. Het past in het huis, in het interieur, ook qua maat. En tegenwoordig is alles pompeus en van dat weggooien hout. Dus ja, als je dan wel goeds hebt, dan wil je het houden. Dit is een stoel van de kringloopwinkel. Daar willen de mensen toch nog een beetje wat aan de kussen gedaan hebben. Dat het weer een beetje oogt, dus dat ga ik doen. Ik ga nu het oude kussen eruit halen om de maatvoering te kunnen bepalen voor het nieuwe kussen. Dan zorg ik even dat het polyeter netjes vrijkomt. We hebben een nieuw schuim, daar gaan we op aftekenen voor de maatvoering voor het nieuwe kussen. Nou, hier komt er wat afdekmateriaal overheen. Dan gaan we deze erin stoppen. De nieuwe. Alles goed op zijn plekje. Alles goed in de hoeken komt. Zo is die weer als nieuw. Meubels kunnen zeker ook een emotionele waarde hebben. Soms inderdaad vanuit een erfenis. Of ja, gekregen bij de trouwerij. Nou, dat komt steeds minder voor natuurlijk, dat soort dingen. Maar ja, vroeger had je dat natuurlijk wel. Dat soort meubels, het interieur, daarbij hoorden. De markt is toch wel een beetje, ja, eigenlijk, ja, hoe moet je dat zeggen?
vanzelf verandert eigenlijk. Je hebt het eigenlijk niet door. Toen ik begon met werken, zeiden ze al, dit beroep is uitstervend. Dus dat zeiden ze bij Verschoor, zeg maar al. Maar ja, dat zeggen we nu nog steeds. Maar ja, eigenlijk kan je niet zonder. Dus. Zeker in deze tijd, dat het weggooien niet meer van nu is. En dat je dingen weer moet opknappen. Ja, is het toch ook handig als je weet hoe je dat moet doen. Dit is een voorbeeld van een antieke vertel, zeg maar, hoe die binnenkomt. Er is al aan begonnen, zoals je ziet. Hij wordt eerst gesloopt, gestript, zoals je dat noemt. Dan worden er eventueel handelingen voor het frame wat gerepareerd moet worden. En dan wordt hij gestoffeerd, zoals je hier al deels kan zien dat gebeurd is. 40 jaar geleden was het wat anders dan het nu is. Dan had je vooral antiek werk. En dat was echt kantjes uitstoppen, veren afnaaien. En ja, noem maar al het antieke werk. Vooral hè, wat je moest leren. En later kwam daar natuurlijk de naaimachine bij. En dan ga je ook met schuimen werken. Waar ik nog naartoe wil. Ja, op zich heb ik alles wel een beetje voor mijn gevoel bereikt daarin. En ik hoop dat ik een succesvol draaiende zaak kan blijven houden. Wat ik wel graag zou willen zien is dat mensen weer wat bewuster worden van de meubels. En daar ook meer liefde in stoppen. En niet denken van na 3 jaar gooi ik het wel weg en dan komt er weer wat nieuwe boot uit China aan. En dan kopen we daar weer een meubeltje vanaf. Dat lijkt me wel weer mooi voor de toekomst. Bij Goede Doelenkringloopwinkel De Paardenstal in Berkel wordt er geld opgehaald voor Letland. Zoals bij elke hulpverlening ben je afhankelijk van giften en donaties. En De Paardenstal is de instelling die ons daarbij ruimhartig steunt. En omdat wij geen stichtings- en bestuurskosten kennen, weten hun ook dat elke euro die hun aan ons aanleveren ook direct naar projecten gaat in Letland. En toen hebben wij gezegd, we doen een donatie. En dan zien wij op een bepaald moment uit de reacties die er komen, uit de geschriften die er komen wel qua. En hoe de projecten lopen. En we krijgen dan weer bericht van oké, dan is daar nog een project en daar nog een project. En zodoende doneren wij aantal keren behoorlijk aan Letland. Stichting Hulp Letland zet zich al jaren in met verschillende projecten. Zo hebben ze 15 jaar lang een psychiatrisch kinderziekenhuis ondersteund. Waar hun ons bij geholpen hebben is onder andere de inrichting van het ziekenhuis. Het aanschaffen van een zwembadlift. Psychiatrische kinderen die dus het zwemwater niet in durven. Kan je dus met zo'n zwembadlift het zwembad inbrengen. We hebben daar een busje geleverd voor vervoer van deze kinderen. En daarnaast zijn we nu met de paardenstal bezig met een project van de Anglicaanse kerk in Riga voor dak- en thuislozen. Elke zaterdag een warme maaltijd voor deze mensen. En we hebben een aantal projecten van dan bejaardenhuizen in het oosten van Letland. En al deze doelen worden mede door de paardenstal voor ons mogelijk om dit te helpen. De laatste jaren is het 10.000 euro ongeveer geschonken aan Letland. Dus wij geven echt wel behoorlijk veel. Maar ik wil ook wel zeggen, wij geven veel aan andere projecten die er zijn. Hè? Wij geven ook aan in Afrika en in Zuid-Amerika projecten. Inmiddels is de stichting het levenswerk geworden voor Joop en zijn vrouw. Vele projecten hebben ze in Letland al met succes afgerond. Wij hebben vorig jaar 140 dozen met kleding verstuurd. Dus van 30 kilo, 140 dozen. Dat is allemaal ingepakt, uitgezocht. We hebben helaas door de corona van een bedrijf die geen zomer- en winterkleding kon verkopen, meer dan 4,5 ton, dus 450.000 euro, aan nieuwe kleding gekregen en verstuurd. En op een gegeven moment zaten we door het budget heen van het versturen, want je hebt een budget om jaarlijks te versturen. Toen hebben we een beroep gedaan op de paardenstal. Van help ons, want anders kunnen we die nieuwe kleding niet versturen. En binnen een week stond er 2500 euro op onze rekening. Dus de samenwerking met de paardenstal is enorm. Vandaar dat we ook hier staan bij de paardenstal. Want samen doen we het. Ik kan het niet alleen, maar samen kunnen we het proberen.